Het is waasje 12 februari, de dag dat heel Nederland praat over het gouden plak van Stefan Groothuis op de 1000 meter. Het is ook de dag dat Zuidoost-Friesland nieuwe kuierpaden omlezen zal om Nordic walking toeristen te lokken. En op deze waasje hebben wij in Bient een reportage over Bierhoek die het vluchten is uit Afrika. En verder zullen wij het in dit programma hebben over de liefde. Want tak om vreed is het Valentijnsdag. Riemen van der Velde die kennen zelfs al jaar van zijn liefde voor sportclub Heerenveen. Maar hoe zit het eens met zijn vrouw Annie van der Velde? Want ze hebben al 50 jaar lang verkering. Ja, we hebben wel in het begin wat een flipperlicht relatie gehad. Ja. Hè? Wat aan en uit. Een groot pad van zijn libben is er al op een vlecht. Eerst vanuit zijn Bettelon, Ethiopië en later ook vanuit Kenia. En dan heb ik het over Bierhoek Tesfaye van de Jouwer. Als journalist en ook als filmproducent maakte hij in Afrika kritische reportages. Maar als gevolg dat hij maar de dier bedriegen waard. Zo'n 2 jaar wen het Bierhoek van zijn eigen veiligens op een Jouwer. En hij had maar één droom. Ook in Nederland zo vlug als mogelijk slagje als filmmaker. Je zou niet denken dat zo'n promotiefilm moet de Jouwer maak is toch een Fries. Maar nee, de producent is een vlechteling uit Afrika. Bierhoek Tesfaye. People are very friendly to me in Jouwer. The first day I arrived, I walked out, looking around, everybody was greeting me. And being very friendly. So because of that, I fall in love with Jouwer. I really loved it. So when I got the opportunity to start my business as a film producer, I said my first project has to be about Jouwer. In general, to give something back. De presidentsverkiezingen in Kenia van 2010 rennen uit op zwiere rellen. Al met al zullen er bij goed 1200 mensen om het leven komen. Bierhoek Tesfaye maakt er een documentaire over en schreeuwt een boek over de rellen. En dat valt net goed bij de machthebbers. There were some people who were not really impressed about what we are doing. Especially some people directly or indirectly involved. Financing and supporting the violence, they turned against us. So I found myself in a very difficult situation. Then I was kept in a safe house. The security in Kenya, it is not okay when somebody is after your life. In 2012 vlecht Bierhoek met zijn huishouding naar Nederland. Stilzitten is er likwijls net bij. Stiepen toch vluchtelingenwerk bezieken er vanuit de Jouwer een carrière als filmmaker op te zetten. Ja, dat is ook wel weer inspirerend en ik vind het mooi om te zien dat hij in zaak gedreven is. En wat van zijn leven maakt ze wel. Hij gaat direct erom, maar ik ben nou hier en maak maar wel verder. En ja, de meeste mensen hebben toch wel tijd nodig om even te acclimatiseren en een nieuwe omgeving eigen te maken. In Kenia maakt het Bierhoek Tesfaye namen maar het produceren van wildlife films. En na dat succes is er ook op ziek in Nederland. Al rent er krijgt het als een soort orenvlechtelingen onzien culturele verschillen. In Afrika, if you meet the person you respect, you cannot see him in the eye like this. Maybe you have to bow and you know, it shows like the politeness. Here you have to feel free, and when you talk to the person you have to look at him in the eye. So there are some cultural differences, and
that's how some refugees, they get themselves in confusion because what they do right in Africa, maybe here they feel it is wrong. Biruk Tesfaye's motto is: maak je gebruik van die talenten. En daarvan worden ook oren vluchtelingen uitzoeken, zoals deze jonge rappers. So this is a concept I've been using when I was in Kenya to help other refugees. Not to sit down and expect help from outside, but just to flower where you are planted, to use your talent. If he's an artist, to do something. If he's a singer, to sing. And to give opportunity, to create opportunity, to do something and earn something out of it. En het spijt me mama, kijk me aan, want de liefde voor jou blijft bestaan. Soms heb ik spijt en dan denk ik na wat ik heb gedaan en dat je hier nog staat. Ze hadden er een bagage in een rugzak mee van traumatische ervaringen die ze meemaken hebben, met familieleden die ze verlenen hebben. Ja, die ene die had meer moeite om dat een plakje te aan de oren. En zeker in het begin is alles naaien en dan moet het volle regeld worden, maar als ze dan één keer op squallen zitten, het huis is inrichten, ja, dan komt ik het besef van oké, nou ben ik hier en nou moet ik een nijleven opbouwen. Ja, dat is wel even zwier en dan komt vaak een terugslag van wat haast hij mij maken. You know, many of them are just sitting and waiting for the opportunities to come. And with the economic situation and different reasons, maybe they might not get that opportunity, what they want. When you start one step, now you will get the other doors open. Biruk had in kwarte tijd al een soort waren openen en liet het wortelen in Friesland. Oer een weeromkeer naar Afrika denkt er voor eerst dan ik net naai. Even though if I miss the wildlife, all the activities in Africa, but I think it's better to achieve my dream, stay safe. So that is my ambition, to be a successful film producer in Netherlands. Ze hoorden van gezelligheid en ze hoorden van elkaar. Ze deelden de liefde voor de sport, de Friese cultuur en de natuur. Dit hier ben ze 40 jaar trouwd en ze stralen nog altijd met z'n beiden. En dat wie voor Miranda Werkman reden om ooit Jereveen-voorzitter Riemen van der Velde en zijn vrouw Annie op te zieken en met haar te praten over de liefde. Nou, het weer af en toe, aan en uit. Ja, we hadden wel in het begin wat een flipperlichtrelatie gehad. Ja. Hè? Wat aan en uit. Nou, dat hebben we een jaar wat volhouden. En toen hadden we er wat meer vastigheid aan, jong. Nou, dat is zo zwier, hè. Maar ik vind wel dat we... Ik vind van wel. Ik ben heel gelukkig met Annie. Dat is absoluut weer. Ja. En wie dat leefde op het eerste gezicht? Ja, voor mij wel, sowieso. Want het wie in Skaars, in Garredik, met een donjon. Nou, toen werd al nog eens 11. En meestal werd jou weer de donjon ouder. En toen kwam Riemen naar mij zijn vriend Abe Vleeshouwer binnen. En toen zei ik tegen mijn vriendin Anneke... Ik zei, maar zie je wat daar binnenkomt? Toen zei ik van, wauw. Nou ja, zo, dat weer dus... Natuurlijk, het zag er nou nog uit, joh. Hè? Heel Ja, mooi, hè? ja, vind ik wel. Oh. Maar je zit er nog, wat ik zeg, lieke verliefd naast elkaar. Viest? Ja. Viest ook, Riemen? Ja. Nee, wij kennen dus... ik wel eens... maar kwam de waarheid vertellen. En het is wederzijds... ben we daar ongeveer gelijk in. Maar wat één mooi ding vind ik samen... dat zit eerst net in Annie haar familie. Die kon wel die lange lul bloeien.
Maar van onze mama kant had ik geleerd dat lulbloemen had je zin. Dus, Dat had me jou geleerd. Ik zei, daar mag ik gauw mee ophouden. Maar ik wil nog even vertellen hoe laat het is, omdraaien en dan gaan we weer. Er gebeurt altijd wel wat. Het is nooit voorspelbaar. Wij houden best wel van Ben. Dus als er een liedje fokken en een liedje eten omheen heen, dan hebben we best wel fijn van. Maar dat hebben we als zodanig hebben we dat op een gegeven moment, ja, dat weer net zo. En de voorstelling van later. Het enige waar we eigenlijk willen en weten is wel aan het denken, nou, je hopen dat je in een goede gezondheid samen terug in, hè? Want wij zijn samen wel. Nou, als er iets wat toe komt. Annie en Mem is nou in november overleden. Dus Annie is op dit moment, die had geen broers en zusters. Ja. Dus die is alleenig. Als het mee wat toe komt, dan is Annie alleenig. Hè. We zijn al bij een risicogroep, hè. Dat is zo. Maar voorlopig scoren we dat wat van die zou. Dus wij doorkrijgen of ben we nog 20 jaar jonger in denken en doen. En morgen dan zullen we bij Dick en Tini de Jong. Waar? Dick en Tini de Jong en ze zijn al meer dan 60 jaar trouwd. En we blijven nog even bij de echte leefde. Want eind januari stapt het echtpaar David en Willemke Postma uit het leven. Het wie stiert, we gaan, zo stiert er boven de advertentie. Er wordt een datum prikt en alles wat regelen. Dat is nou echte leefde, zo reageren een soort mensen. Voor u is in elk geval reden om te praten over leefde op leeftijd. En hoe we er daar maar in de zorg mee omgaan. Aan tafel, Evert Fokkema, vaste gast aan tafel in het programma. Evert, welkom. Ja, dat verhaal van David en Willemke Postma. Hoe show je dat, jongen? Ja, ik geloof zeker dat dat een besluit uit leefde is. Maar dat wil net zeggen dat al die jonge mensen die een oorbesluit nemen, dat net uit leefde doen. Dat vind ik wel de kanttekening daarbij. Natuurlijk, het is een heftig besluit en die moest respecteren. Maar krijg ze goed dat ze orenmeesten die een oorbesluit nemen om de wol te jaren, dan nog terug die in ik respecteer willen maken. En het zit net dat we in respect hebben van mensen die ik besluiten, dat het net echt meer jit om te jaren nog te waaien. Dus in die zin denk ik dat inderdaad een besluit het leefde is. Ja, want je kan ook zeggen, het kind echt oors. Hè? Maar er zijn natuurlijk genoeg voorbeelden van echtparen die dwongen uit elkaar lutsen worden. Ja, die ben er ik. En gelukkig mensen die uiteindelijk dan wel werd jaren kwamen binnen te waaien. En dan zit een voorbeeld klaar van de meneer en mevrouw Griffijn. En die mensen voeren mij voor het eerst op nadat ze lang uit elkaar was binnen werd herenigen wien. En toen dienden ze met Thierry mij in een soort theatervoorstelling. En toen dienden ze samen de Roomba. En toen ik zei hoe die mensen mij bijna een doosje wien, toen dacht ik van dit is echt al leerde. Ja, dat voorbeeld zit al klaar, want dan kies je bij de televisie werkje. Zullen we dat klik eens in? Ja, graag. Ja. Waar is deze meneer Griffijn en mevrouw Griffijn? Waar ben je dat? Ja, die wen bij ons. Die kwam oorspronkelijk uit Lemmer. Die ben heel skoft, ben ze scheiden geweest. En ik zei tegen meneer Griffijn, ik wil eindelijk weer eens een echt verhaal houden, echte mensen graag in bient. En ik wil graag mensen zien van als het op oudere leeftijd een heel soort van elkaar houden is, dat er nog echt geleefd is. Dat vind ik zelf ook wel een troostrijke gedachte, moet ik eerlijk zeggen. Maar ik zei van ja, ik kan er wel een mooi verhaal over horen hoe slim het is als je het elkaar hellen willen. Maar eigenlijk met jou dat verhaal van mij doen aan, zodat we daar misschien wat van leren kennen. En, zij ben gedwongen uit elkaar hellen? Ja, ze hebben heel skoft alleenig, ze beide apart wennen, omdat mevrouw Griffijn Saffelen zwaar nedig wie. En dat kon alleen nog maar in een verpleeghuis, toch men. Ik denk dat dat net hier is trouwens. Nee, nou we gaan van de morgen even west bij meneer Griffijn. Want mevrouw Griffijn die is verstoren. Die is ja, vorig jaar augustus, ja. Ja, die is er net meer. Maar van de morgen gaan we even bij meneer Arie Griffijn, hè, zei je er? Ja. Dat was je. Ik kwam van de zeeweerschool af, dus ik kon al wat sterrenkunde, ik kon navigatie en bla bla bla. Dus toen kon ik werk vervanger stuurman. En toen kwam ik in Rotterdam, toen ben ik in Jellië naar school geweest. En toen ging ik mijn diploma's als stuurman.
En toen, toen was er een machinist aan boord bij ons. En die zei, toen word ik een vrouwtje. Hij zei, joh, je moet met mij een keer mee naar huis. Hij zei, ik heb mijn vrouw een leuke vriendin thuis. En kijk wat voor die. 45 jaar. 13 jaar, 44 jaar trouwd werd. En ik heb zo mijn hersenboer niet meer helemaal gezond. En dan begint ellende. Dan in het ziekenhuis. En dan komt ze weer thuis na een bepaalde tijd. En dan krijg ze thuiszorg. En de moeder scheef. En ze kon net weer praten. Linkerkant verlamd. Nou, en dan krijg ze een poosje thuiszorg. Door dat thuiszorg wordt er zwier. En dan komen er problemen. Want dan komt de huisarts aan te pas. En dan moet ze het huis. Ja, waar is dan baas? De huisarts. Want die zei, ze moet in het verpleeghuis. Maar je bent trouwd? Ik ben trouwd. Zorgt dat niks dan? Ja, tuurlijk, maar we kijken daar dan. Niks. Als de huisarts zei, ze moet in het verpleeghuis en die thuiszorg, die kreeg ze er niet meer, want die werd te zwier. Dan was ze vet. Wie heb ik een ooroplossing dan? Weet je net. Ik kon daar net over naast in het ziekenhuis. In die verpleeghuis net. En thuis kon ik niet meer? Ja, ik was in een dilemma. Jawel, maar hing bij Zij je kwam thuis? net weer thuis. Nee. Ze moest verplegen gaan, dag en nacht. Dus jouw huwelijk weer? Wie kapot. Ja. Ze moeten die verpleeghuis eigenlijk verplichten als een van die beiden opgenomen wordt. Dat ze zeggen, of die man kan mij of die vrouw kan mij in de kamer. Dat die mensen weer bij me aan de kant. En het gebeurt net Dat altijd? gebeurt net. Dus de accenten worden verkeerd lijn? Ja. Het keert om de zorg, als dat maar goed is, en dan de rest, daar zorgen we net naar. Dat zullen we net aan. En dat die man zijn kloten redden moet, dat maakt het net uit. De vlekken. Daar wie dit haventje, Ja, hè? de vlekken. Dat weer de haven, ja. En jou bezochten jouw vrouw mooi de boord? Ja, toen kon ik mijn bootje daar delgen. En dan kon ik 3 keer naar mijn vrouw toe. Oh, En dan zwiet ik soort hele dagen. In de vlekken. oké. En de boot in de haven? En de boot in de haven. Hoe komt het dan? Nou, ik heb met die havenmeester gepraat. En ik ben nergens om zitten gegaan. Ik zei, ik heb een probleem uitlijnen. Ik zei, mevrouw, ik zit in de vlekken. Ik zei, in een rolstoel. Ik zeg, maar zo graag hoor. Ik zeg, alle dagen even een paar keer naar mijn vrouw toe. Ja. Ik zeg, maar een tientje per nacht kan ik net betalen. Nee. En dat gaat man door. Ik heb het tot de wintertijd lijn, dan werd het te koud. En toen kwam die mens weer op zijn brommetje aan en toen zei ik moet even met die praten, ik moet even afrekenen, want ik woon heus, het wordt me te koud. Hij zei, wat hebben we afpraten? Ik zei, joh, het zijn 6 euro per nacht. Hij zei, ja, hij zei, je hebt hier zo lang lijn. Hij zei, dat wordt gek. Hij zei, ja, maar 100 euro. En nou is jouw vrouw er net meer? Nee. Wat is er gebeurd? Ja, wat is er gebeurd? Ze is uit bed vallen in het ziekenhuis. Zwaar hersenletsel, ze weer in coma. Hij zat de hele vrede in coma-lijn tot vrede Jonas Jogeroer, het is overleden. Zorgen jou die havenmaster nog wel eens? Die zorg ik nog wel eens, ja. Ja? Een heel sociaal man. Als je heeft er nooit redden kent, de hele zin, maar dat is mijn bootje. Dat hij mijn kapitaalkostje moet. Omdat die man zo sociaal weer en begreep wat de bedoeling weer, mocht ik daar lezen. En omdat hij dat begreep en waar we begreep aan orde dat net. Een directeur in een wonend huis. En waar we zei dat net, ik ga een kernlijke voor die en de kerst op die vrouw hebben. Maar dat moet net zijn. En die havenmaster hier wel in de Ja, gaten? we moeten wel in de gaten. Die moet zijn directeur maken in het verpleeghuis. Ja? Ja, even, dat is eigenlijk nogal wat, hè, wat meneer Griffijn zei. Dat eigenlijk een boetensteender, een havenmaster, die had het beter in de gaten als een directeur. Dat is harde kritiek. Ja, maar het klopt het wel. Hè? Maar ik denk dat die havenmaster gewoon een normaal logisch nadenkt. En ik denk dat dat vaak het probleem in de zorg is. Er wordt net logisch naitocht. Nee, nee, inderdaad. Daar komt het op deel. En die havenmeester die snapte gewoon, ik moet deze man helpen, want die had een probleem. En in de zorg denk ik wel alleen nog maar aan zorghandelingen. En ik denk net zozeer dat die directeur van dat verpleeghuis nou dat ze fout dingen uit. Ik denk dat gewoon het verpleeghuis net een goede oplossing weer van mevrouw Griffijn. En waar ze dus onuitdenken moeten in, is gewoon direct in het begin
van wat willen deze mensen? Dan wordt ze net meer vragen wat mensen zelf willen, maar dan wordt zij van nou, er is een probleem mevrouw met verpleeghuur, dus je is naar een verpleeghuis. Ja. En daarmee wie het houdelijk wie helemaal, nou dat zei hij letterlijk, hè? Het wie kapot, stikken. Ja, hij wie een soort van vrijgezel, zei hij op in, en dat doe ik net. Nee, maar is dit nou, deze situatie van meneer en mevrouw Greffijn, is dat nou een uitzondering of komt dat vaker voor? Is het een incident? Ja, ik denk dat het volle vaker voorkomt. Ik denk dat dat het ook goed is om op te merken dat het net in alle gevallen ik echt ken, hè, die hereniging. Bij hun is het uiteindelijk lukt. En zo ingewikkeld wie dat helemaal net. Maar het wie voor het eerst, dat is een keer aan die mensen vragen, ja, van hoe hebben we hem het hebben en wat is je mijn eigen wens en daar dan de situatie of daar de zorg bij aanpassen. Het is vaak, we hebben al die standaard oplossingen en ik denk dat dat nog volle slimmer wordt. Maar ik denk dat wij een heel soort in de zorg net goed nadenken over het feit dat oudere mensen gewoon, dat er sprake is van leefde, van intimiteit, hè, dat heel belangrijk is en dat we daar heel weinig voorwaarden voor scheppen. Zwarginstelling, verzwarging in een uitrent of zo, hè, dat we terwijl er echt weer binnen of al best al maar dat lijkt toch heel, dat je dit zo zegt om deze tafel, dat lijkt toch heel erg logisch even. Van waarom denken ze er net bij na? Zwarginstellings. Ik denk dat mensen wel over nadenken, maar dat ze het volle denken in de standaard oplossingen, hoe we het georganiseerd hebben. En dat je niet meer de mensen gewoon vraagt van wat is er aan de hand en hoe wil je het en hoe wil je dat het georganiseerd wordt en waar ga je hem verlet van. Maar dat heeft toch, als echt Peer en uit elkaar lutsen willen, dat heeft toch een geweldige impact op beide? Ja, natuurlijk heeft dat een geweldige impact. Maar goed, daar is die net meer besteld. Soms denk ik wel eens dat een heel soort mensen denken van nou ja, als boven de 70 bent of boven de 80, ach, hè, de leefde. Ik bedoel, daar heb je verlet meer van. Hè? Ik denk dat dat wel een misverstand is. En ik zei bij een van de uitsturingen, ik vind het een hele troostrijke gedachte dat ik gewoon trooit. Ik trouwens. Ja, toch? Dat is toch voor iedereen. Hè? Ja, natuurlijk. Dat jou je toch nog hoop en de bezit dat er een heel mooi skoft van mooi tiert omkomen kan. Maar als we daar dus net beter mee omgaan en daar net meer ruimte voor jouwen, dan is het inderdaad een drama. En dan komen we tot besluiten, we stonden in het begin over begongst. Zoals David en Willemke Postma om het te gerren uit het leven te stappen. Ja, terwijl ik denk van, waarom, maar dat geldt voor alles in de zorg, van waarom zullen we net, waarom luisteren we net eerst naar mensen. En dan hebben we vaak zelf altijd een fout in. Hè? Dus beroepsdeformatie, standaardoplossingen, iedereen met de standaardoplossing. Die is in ieder geval net hè? Want dan hebben we de zorg goed leveren. Maar als ze een beetje een mooi en leefdevol leven hebben, daar staan we er vaak net bij stil. En dat maakt echt oors, vind ik. Oké, even tierentank van die bijdrage. Dus het motto is eigenlijk, of de les die we jou het leert hè, op deze wijze, luister naar elkaar en hoort ik een beetje van elkaar. Leefde, hè? De leefde. Alles draait weer om de leefde. Ons Safia, dit is de uitsturing van Bint. Je kunt ons trouwens ook volgen op Facebook en op Twitter. En morgen in Bint, dan hebben we omtekend van het theaterstuk De Gevaren van Internet. Een stuk voor leerlingen van middelbare school. Dat dus morgen. Van nu nog een hele gezellige dag.